Du hast schon dein wie Auto bang, een stem wie een trucktraprem. En als ze dan de show nu thuis ruiken, dat wie een gelende DSM. Allemaal! Valdrie, Valerie! Valdra, Valdra! Valdrie, Valerie! Valdra, Valdrie, Valerie! Valdra, ruiken dat wie een gelende DSM. Du geest met de bus, du klauwt ze de fiets en brengt hem nooit meer terug. Zolang als du mij jatsen kent, dat kent de dag niet stuk. Nog een keer! Valdrie, Valerie! Valdra, Valdrie, Valerie! Valdra, Valdrie, Valdra, dat kent de dag niet stuk. Solo! Op de kop, hij gaat ze op de kop! Mooi worden, dat ik eens naast. Spetboen worden, soepen, knap, frisse bloemen in een vaas. Nog een keer! Valdrie, Valerie! Valdra, Valdrie, Valdra, Valdrie, Valdra, frisse bloemen in een vaas. Hoe soppen horen, als het tegen de kop, man. Of de ganse wereld zit op de kop, dus we moeten erop anticiperen. Iedereen, heel van u, denk weer terugstonden gezet vandaag vol aan de gooie oude guien. Dus het nummer wat we nu doen is niet uit het Euro-tijdperk, maar nog uit de tijd van de gooie oude guien. Het ultieme Limburgse gerecht, Promenvlaai! Ik moet nog even scoren. We hadden nu je shot. Ik moet nu even terug. Want deze oude vult zich rot. Ik moet nu even blowen. En ik hoop geen shit. Dat gaat er eens wel beter. Roemen zonder pit. Nog in ieder geval mensen nou, hè? Ik wil pit. Met slagroom. Alleen ik was geen koersen. Knappen. Want de kroon is zoals joie. Sterker dan Kashmir shit. Hij zegt op haar gebroeken. Dat is een oude zich weer vindt. Het heeft weer knapogen. Hij voelt zich aan, oké. Geen last van cold turkey. Dan ligt daar strop in de wc. Mensen nou, hè? Ik wil pik. Fly. 1, 2, 3, 4. Hey, wat. Hij leert zijn stuk met slag. Alleen ik was geen koorsten. Ik doe met een gitaar. Daar zo. Doe een playback. Lokgitaar. Ik wil pay. Wat.
stuk met slagroom. Alleen geen koolstuk. Klappen! En shit, ik geloof niet super zijn van Alzheimer, want dat nummer wordt meer dan 30 jaar oud en je kost het u nog herinneren. In Janssen maken destijds in Zuster en weer beroemd wordt, ontstonden allemaal Limburgstalige bands, waarvan Robin ze de meest beroemde is geworden, maar in Sittard had ze toen de WW-band. En als ze dan oude bakstijkers naar de oude dikke van de WW-band zet, kunnen ze dan net langs om een nummer van de WW-band te doen. En volgend jaar in 17 november Dat is geen. is geheim. Dus daarom zeg ik 17 november spelen ze nog eens in de oude bezetting in Boch. Maar dat is geheim. Maar dat is geen. Dat is geheim. Oké, doe maar op play. Yeah, man. Hey, Rasta brothers and sisters. Are you feeling irate? All right, rectify. Everybody say yeah, yo. Say yeah, yo. Say yeah, yo. Say yeah, yo. Surf it on. Het is een zwaar. Surf it on. Ik zit van met mijn zaterdag. Het zet niet meer op een ring. Tweede koffie is voor niks, het is voor stoer mix. De is van mij bezoeken, maar dat geeft niks, want ik ga snel de voeten van de shirt. Oh ja, het is een zwaar. Hij is in de maand verstreken. Dat zit zwaar. Nee, ik heb die standbord van gisteren nog opgelopen. Maar pizzieke, maak je er solo? Maak je er solo? Spaar nou! Oh, ja, vreselijk. Wow. Die standbord van gisteren. Vreselijk, man. Oh, dat is ongelooflijk. Maar die pizzieke. Maar dat is solo, hoor. Oh, dat is solo, hè, man. Hey, we gaan best een vriend doen, joh. Best een nee drinken. Stuk niet op. Het is een zwaar. Stuk niet op. Zweet op de kop. Zo dikke zweet op de kop. Oké. Want het is een zwaar, maar wat de stuur. Nu zit geen in de veur. Met z'n allen. 2, 3. Hey, shit, man. Wow, zweet op. Oh, dat is dat. Oh, geweldig. Wat is hier? Nog één keer. Met z'n allen. 3, 4, stuk op. Yeah, man. Het is een zwaar. Stuk op. Hey, ik lig weer wat erop. Weet je wie het bedoeld is? Ik lig weer wat op. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Say yeah, yo. Say yeah, yo. Say yeah, yo. Say yeah, yo. Yeah, man. All right. We gaan één keer de ultieme Alzheimer-test doen. Als je dit nummer nog herinnert,
dan schijnt het één grote leugen te zijn dat van drinken de hersenen achteruit gaan. We nodig met 1983. Denk wat ze toen was op de legerschool of nog bij de scouting of de gidsen of misschien gelukkig getrouwd toen in de tijd. 1983, solliciteren! 83. Wie oud is de kerel nou? 83, wie oud moet ik? Wie oud moet ik? Wie oud is de kerel? 61. Wow. De perspectieven voor de toekomst weer 0,0. Al op zijn onderscheiden in universitaire toon. Al was ze onderwijzer, bankwerker, psycholoog. De komende jaren waarschijnlijk werkeloos toepas. Solliciteren, solliciteren. Op zijn aangeschreven, op zijn aangeschreven, op zijn aangeschreven. Schreef maar op nu. En jongens en meisjes, zien druimen zich het zag opgenomen. Ik ken het even met zingen, jullie gaan. De dag begint met slapen, toen de noer of teer. Toen keek ze niet gezet, of dat we de ergens banen zien. Dat scheelt vies tegen schweert, rest van de dag voelt zich vermoed, zin op haar. Maar er was solliciteren, niks van te doen, maar er was schreeuwen, solliciteren. Op zijn aangeschreven, op zijn aangeschreven, op zijn aangeschreven, schreef maar op nu. Oké, dan komen ze bij die druimen, hè. De rover. Niet z'n allen. Soms was er weer bij de sociale dienst in de zwaarste keer grootste weer dat leven. Zwart wijn dus die stieken af en toe. Maar jonkie goed van de hoogte controleur ging toe. Maar dat was solliciteren, solliciteren. Had ze nou geschreven? Had ze nou geschreven? Had ze nou geschreven? Schreef nou op niet. Oké, ga even rustig door, zeg de rover. Niet z'n allen. Begin ze pas te leren. Toen ik zo'n hondjes die ergens gaat te beleven. Toen ging ze van fritte tent, een shawarma tent of kijken naar de twee. Maar de Janse maken we. Solliciteren, solliciteren. Op zijn aangeschreven, op zijn aangeschreven, op zijn aangeschreven, op zijn aangeschreven. Op zijn aangeschreven, op zijn aangeschreven, schreef maar op u! Ja!